Filmpje tsien. De loeren A, dubbel A, E, dubbel E en O, dubbel O. Inleiding. De stavering van de loeren A, dubbel A, E, dubbel E en O, dubbel O is in het Frysk net dreig, omdat het gelijk aan die van het Nederlands is. Uitlis en voorbeelden. Is de uitspraak kwad in sletten wurtliden, dan wordt er met de A, E of O staveren, zoals in dak, pet en tomme. Is de uitspraak lang in sletten wurtliden, dan wordt er met dubbel A, dubbel E of dubbel O staveren, zoals in vaas, feest en knoop. Is de uitspraak lang in iepen wurtliden, dan wordt er met A, E of O staveren. Zeg maar nou traper, veger, knopen. Ein van een wut. Onder ein van een wut, lang of kwad, staven je met een A of een O, zoals in camera en piano. De E onder ein van een wut is altijd een klankleers lood, zoals in de en grave. De dubbele E jouwt een lang lood aan onder ein van een wut. C. Privé. Oefenje. Zet de naaikomende Nederlandse woorden oer naar het Frysk. Een meer, vraag, vragen, oké, een koe, hopen, hij hoopt, vrijdag, 2 schaatsen. Zet nou eventueel het filmpje op pauze. De antwoorden? Een mar, vraag, vragen, oké, een ko, hoopje, hij hoopt, vreed en 2 redens.